As ek by die naskool aankom, dan voel ek happy. Ek voel gelukkig en ek speel saam met juffrou in die maats en ek doen baie Engels en wiskunde. As ek by die einde van 1000 is, dan is ek weer baie gelukkig want ek leer weer goed. En as ek by die naskool kom, dan voel ek baie gelukkig. Ek groet vir almal by die naskool want ek voel baie gelukkig. Skryf video's, kalakool, drama, sport. Onze werkjes doen, onze parentjes doen. En toen te gaan we buiten toe, toen spelen we buiten. Ons speel speletjies en ons speel kaarte en ons eet brood en speel buite en as ons skryf in die klas toetsen. Ons speel, theaters, werkers. Ik heb gespeeld op die slide en haar gespeeld en op die swing gespeeld en op die jumpding gespeeld. En vervolgens adopter wat zeer mensen kan helpen en een inspuiting krijgen. Wiskunde, skryf ons boeke. Nou van sport. En ik hou van bij de naskool boekjes te lezen en ons doen ons verf en ons kleer aan en ons doen wiskunde en ons doen aanskaf. Ik doe zongen en aan kleren en ik op basis. Ik geniet regtig om bike te rijden. Samen met wat is. Hij is eindelijk die een wat voor ons allemaal geleerd die op Nederlandshoven om fiets te rijden. Ik leer op Nederlandshoven om bike te rijden. Ik heb op mijn nerves gevoel en een beetje bang. Ik heb beter een beetje om fiets te rijden en ik is nog recht om fiets te rijden. Nou zo, als die beste plek waar ik kan leren op de IJsselmuseum, de IJsselkloof mensen en kinders en zulke goede. Dat is mijn enige plek waar ik kan leren en het beste om te doen is. Het was voor mij zoals een stress reliever om elke dag zoals nog iets meer geplaatst als ik kom hiernaartoe met het stress weer gevat. Ik net automatically happy gevoel. Allemaal zo, onze omstandigheden, allemaal zo een verschil. Je kan ze rustig komen met mijn school weer te komen doen, taken te komen doen. En ons leren niet heel dat stemmen, zoals ons nog kinders geweest zijn. Die activiteit wat we doen, dat we spelletjes spelen, het was alles exciting geweest. Die fanrun dat we gedaan hebben, ik heb nooit een fanrun gemist. Ik was altijd betrokken geweest. Ik is een persoon, ik hou van tour, ik hou van nieuwe plekken leren kennen en dit is een van duizend begin doen. Soos ons het fanruns vorig jaar, het was baie fanruns bijgewoond. Ons het etiperen, etikaar bewegen en het was zo interessant van een mens sien elke dag een verschillende iets rondom je gebeuren. Soos as ons uitgaan met iemand thuis, dan is het baie interessant want daar is dinge wat die mens weet het gezien dan ziet. Ik meen, mijn kinderjaren was ik beste jaren. Ons het gespeeld, gelachen en altijd na school was het een van die plekken waar ik echt gezien om naartoe kom. Het heeft me baie geholpen. Op laarschool was ik een van die topstudenten, hogeschool heb ik een keer gesukkel, maar het einde van deze basically heeft me geholpen om weer terug te komen naar je weer een routine te vallen en discipline te krijgen. Ik denk dat het voor mij geleerd meestal van discipline, om mijn huiswerk te doen, om altijd te luisteren. Niet voor mij building blocks om te kunnen lezen per dag is.